Burgemeester Pieter van Maren van Urk zal minister Stef Blok van Buitenlandse Zaken laten weten dat zijn gemeente zich openstelt voor de opvang van Asia Bibi. Daarmee voert burgemeester van Maren een raadsbrede motie uit die was ingediend door de Unie Gemeentebelangen. Kijk, er is een raadsbrede motie ingediend, verwoord door mevrouw Keuter. En die geeft aan dat ik contact op ga nemen met de minister om duidelijk te maken dat het belangrijk is dat mevrouw Asia Bibi een goed onderdak krijgt. En dat mocht Nederland daarvoor uitverkoren worden, Urk zich daarvoor beschikbaar stelt. Mevrouw Keuter zei in haar motie, Urk staat open om Asia Bibi op te vangen. En dat ziet u ook zo? Dat ik dat onder de aandacht van de minister moest brengen. En wij hebben de motie overgenomen. En dat ga ik dus onder de aandacht van de minister brengen, ja. De christelijke Asia Bibi kwam in 2009 in een Pakistaanse gevangenis terecht omdat ze de profeet Mohammed beledigd zou hebben. Ze werd eerst ter dood veroordeeld, maar eind oktober werd ze vrijgesproken. Radicale moslims in Pakistan eisen alsnog haar executie. Haar advocaat vluchtte na doodsbedreigingen naar Nederland. Waar Bibi en haar gezin zijn ondergedoken is onbekend. Anja Keuter van de Unie Gemeentebelangen vindt het haar plicht als christen om Asia Bibi op te vangen. Het idee is dat het ons aan ons hart ging, dat ze nergens terecht kan en dat ze gewoon in levensgevaar is, zij en haar gezin, ondanks vrijspraak. En dat ze daar haar leven in Pakistan nooit veilig zal zijn. En kom dan maar hier, want echte vluchtelingen zijn van harte welkom bij ons. Veel landen aarzelen om de vrouw asiel aan te bieden uit angst voor onrust en aanslagen. Burgemeester Van Maren vindt het te vroeg om daarop in te gaan. Het eerste is dat ik bij de minister onder de aandacht breng van dat wij ons openstellen en dat Urk zich daarvoor beschikbaar stelt. Daar zal natuurlijk heel veel achterweg komen als dat daadwerkelijk het geval wordt in het kader van bijvoorbeeld veiligheid. Dan zijn we wel erg prematuur. Eerste stap is brief naar de minister.